We beginnen deze sneutermorgen in De Houlen. Wemplak van Bob de Vries. Hij komt al in de 4e rit in actie en hield De Houlen is uitroen om als je al te zien in het dorpshuis. Hier hebben we een schaatsen met Bob de Vries. We hebben met een dorpsontbijt. Het hele dorp van Houlen hebben we uitgenodigd om hier samen te gaan kijken en ontbijten. Met samen Bob de Vries te kijken. En het hele dorp zit hier ook? Ja, bijna wel. Ja, er zijn al een paar honderd man. Dus een paar honderd man, wel 100 man in ieder geval. Ja. Proost in Nederland! Oh nee, dit is koffie. Ik wil opschieten, hè? Ja, zometeen op Bob, hè? Eerste plek, toch? Ja, denk je? Ja, dacht ik wel, toch? Oh. Daarom zijn we hier. Zo. Ja. Wat voor medaille wil het, Tikkie? Goud. Ik denk dat Bob gaat winnen. Alle vertrouwen in. Ja. Sven Kramer kan oppakken. Ja, daarom. Ja? Ja, dacht ik wel. Jij denkt geen moment dat Sven Kramer hem wint? Nee, natuurlijk niet. Nee, hè? Nee. Ik denk natuurlijk dat Sven Kramer goud gaat pakken. Maar ja, ik hoop natuurlijk dat Bob de Vries die goud gaat pakken. Als ik eerlijk moet zijn, ik denk dat we ook heel erg blij moeten zijn met zilver en brons. Is er iemand die dat überhaupt denkt hier, denk je? Ah, weet ik niet. Die moet... nee, dat... Die moet opzouten. Opzouten, ja. Iedereen is hier voor Bob. Ja, dat denk ik wel. Het vertrouwen is nog altijd grut als Bob begint. Maar dat vertrouwen zakt als de tijden ik in het begin net geweldig binnen. Nee, je riet nou net best. Nee. En als hij dan ik nog haast valt, dan weten we. Het is net de dag van Bob de Vries. Hij wordt zelfs 15e. Toch binnen ze benamelijk grutsk op haar dorpsgenoot. Het is best hier, maar het is net genoeg. Zeg wat spanningswijs, ik weet het net, maar dit is net zoals hij normaal gesproken riet natuurlijk, dat snap je mij wel. We verhuizen naar het Jereveen, naar Café Het Houtje. Ik daar een volle kroeg. Wij hebben champagne ontbijt voor de 4 kilometer Olympisch Spelen. Dus we hebben van een wacht van morgen leven. En eten, drinken en natuurlijk het hutrindertje. Volle tent? Volle tent. Ja, we hier een maximum 64 man. Dat we elke keer met een beetje zitten kennen, eten kennen en het schermpje kennen. Dus stemming zit er ook goed in. Nou, hij zal wel winnen, toch? Nee, hoor. Ja, denk ik wel, ja. Waarom ben je hem als paus verkleed? Dat doen we al jaren. We gaan naar vele wedstrijden, maar altijd als paus. Met een hele De wedstrijden zelf, niet alleen in de kroeg, maar ook de wedstrijden zelf. Ja, wedstrijden ook. Ja. En waarom dan als paus? Zit daar een reden achter? Nee, maar ja, je moet anders zijn dan anderen en dat zijn we. Hij wil niet meer, hè? Hij wil niet, hij wil het niet. Hier. Hij denkt, ben ik als paus verkleed, kom ik ook nog op tv. Dat doen we allemaal niet, die gekkigheid. Ik hou helemaal niet van verkleden eigenlijk. Nee, hè? Nee, joh, ik vind niks. Als Sven Kramer begint, neemt de spanning ta. Het begin is nog even afwachtje, maar op ongeveer 3000 meter is het ijs al wis. Kramer pakt goud en Café Het Houtje viert nog lang feest.